Wanneer je in Leuven het glazen toegangsgebouw van de faculteit Sociale Wetenschappen wil binnengaan, word je eerst staande gehouden door Paul van Ostaijes gedicht Alpenjagerslied, dat in de stalen zonnewering 4 verdiepingen hoog is uitgeboord. Een faculteit Sociale Wetenschappen had mijns inziens moeilijk een betere keus kunnen maken, want het gedicht beschrijft heel uitvoerig een sociale conventie, een ritueel dat het contact tussen mensen beregelt en hen tegelijk ook op een afstand van elkaar houdt, namelijk de groet. Van Ostaijes schreef het gedicht kort voor zijn dood voor zijn vriend Eddy Duperron, die zich toen, zei het kortstondig, tot het avant-gardisme had bekeerd. En het gedicht drijft dan ook de spot met het klein burgerdom. De twee protagonisten dragen niet toevallig elk een hoge hoed. En die spot dat blijkt ook uit de titel Alpenjagerslied en ook uit de uitgesponnen beschrijving van een in wezen simpele handeling. Maar tegelijk vond het gedicht ook een treffende illustratie van Van Ostaijes poëtica, volgens welke een gedicht organisch als een muziekstuk met herhalingen moet groeien vanuit een inleidende themazin. Alpenjagerslied voor Eddy Duperron. Een heer die de straat afdaalt. Een heer die de straat opklimt. Twee heren die dalen en klimmen. Dat is, de ene heer daalt en de andere heer klimt. Vlak voor de winkel van Hendriks en Winderiks. Vlak voor de winkel van Hendriks en Winderiks, van de beroemde hoedemakers, treffen zij elkaar. De ene heer neemt zijn hoge hoed in de rechterhand, de andere heer neemt zijn hoge hoed in de linkerhand. Dan gaan de ene en de andere heer, de rechtse en de linkse, de klimmende en de dalende, de rechtse die daalt, de linkse die klimt, dan gaan beide heren, elk met zijn eigen hoed, zijn eigen hoge hoed, zijn bloedeigen hoge hoed, elkaar voorbij. Vlak voor de deur van de winkel van Hendriks en Winderiks, van de beroemde hoedemakers. Dan zetten beide heren, de rechtse en de linkse, de klimmende en de dalende, eenmaal elkaar voorbij, hun hoge hoeden weer op het hoofd. Men versta mij wel. Elk zet zijn eigen hoed op het eigen hoofd. Dat is hun recht. Dat is het recht van deze beide heren.